Rob Jetten is benoemd tot formateur en hij is nu, as we speak, bezig om zijn kabinet samen te stellen. Nou, naar wat voor soort mensen is hij op bezoek? Dat vraagt om ministers die goed kunnen luisteren, die geen al te groot ego hebben, omdat ze ook af en toe een oppositiepartij wat zullen moeten gunnen. En mensen die echt ook vanuit die inhoud aan de slag kunnen gaan. Oké, dus Marjolein Faber komt niet terug. Maar wie krijgen we dan wel? Nou, daar wordt al heel veel over gespeculeerd. RTL Nieuws deed dit weekend al een voorspelling. Zo zou kabinet Jetten eruit kunnen zien. En er stond zelfs al een bordesfoto bij. Dus oké, nou, ik ben wel benieuwd. Laat maar kijken. Ja, wel weer heel wit, toch? Nou, er is inmiddels wel iets bekend, namelijk dat VVD'er Eelco Heijnen hoogstwaarschijnlijk minister van Financiën blijft. Maar hij mag daar niks over zeggen, zolang dat niet officieel bekend is. Want dat is supergevoelige informatie. Lukt het hem om een beetje de kaak op elkaar te houden? Een kort vraagje. Is het ook de beoogd minister van Financiën weer? Nou, zeker, ja. Wat gebeurde daar? Ten eerste, mag je misschien zelf antwoord geven? Zeker, ja. Oké, mooi. En ten tweede, wist Eelco Heijnen hier zelf al dat hij weer minister van Financiën zou worden? Of hoort hij het hier ook voor het eerst? En wil hij het eigenlijk wel? Dat weten we helemaal niet. Stel je voor, je bent Eelco Heijnen. Je had eigenlijk al plannen voor een sabbatical naar Costa Rica. En dan gebeurt dit. U gaat hem voordragen als minister van Financiën? Ja, hierbij. Ja, wilt hij wel? Wilt hij wel? Nou ja, gelukkig is hij goed met cijfers. Jessicus zelf wil trouwens ook weer minister worden. Waarschijnlijk gaat ze naar Defensie. En dat is niet echt een verrassing, want als minister van Defensie moet je opkomen voor veiligheid. En daar is ze al best wel lang mee aan het oefenen. Nou, ik zou dus zeggen, zonder veiligheid hebben we helemaal niks. Zonder veiligheid hebben deze mensen ook helemaal niks. Zonder veiligheid hebben we niks. Dat we opstaan voor die veiligheid. Want zonder veiligheid hebben we niks, hè. Dan hebben we echt helemaal niks. Want zonder veiligheid hebben al die mensen al helemaal niks. Als je geen veiligheid hebt, hebben we helemaal niks. Zonder veiligheid en vrijheid heb je helemaal niks. Maar... Nee, maar dat is wel wat het is. Nee, maar Dylan, dat is het ook. Zonder veiligheid heb je ook helemaal niks. En er worden wel meer kandidaten genoemd. Politiek verslaggever Elodie Verwij noemde er een paar op. Je hoort namen bij het CDA als een Joannes de Bat. Dat is een gedeputeerde uit Zeeland. Je hebt Mirjam Sterk die je hoort. Ja, dat is wel ingewikkeld. Krijgen we dan straks een sterk debat met sterk en debat? En zo circuleren er wel meer namen. Maar als kandidaat-minister moet je dat dus een beetje professioneel geheim houden. Zeker wanneer je een cameraploeg tegenkomt. VVD'er Erik van den Burg kan dat heel knap bijvoorbeeld. Meneer Van den Burg, en? Wordt u genoemd? Geen idee. Wat was dat? Nou, hopelijk wordt hij niet verantwoordelijk voor de AIVD. Nou, morgen gaat de coalitie verder praten over de verdeling van de ministersposten. Het is een spannende dag. Ik ben natuurlijk benieuwd wie het gaan worden. Maar ik ben altijd net zo benieuwd of er weer nieuwe ministeries bij komen. Het vorige kabinet kwam bijvoorbeeld met 3 hele nieuwe ministeries. En dat klinkt altijd lekker daadkrachtig, maar ik lees ook vaak dat zo'n nieuw ministerie, of zelfs alleen een naamsverandering, miljoenen kost. Dus, meneer Jetten, ik weet dat u zit te kijken. Dit is het moment voor de vraag: is een nieuw ministerie een goed idee of is het weggegooid geld? Nou, om die vraag te beantwoorden is het tijd voor... Teksttalk. Teksttalk. En deze keer met tekst de wet. Tekst. Ja, dankjewel. Ja, fijn om hier te zijn. Arjen, ben jij er klaar voor? Zeker. Is Eelco Heijnen er klaar voor? Zeker, ja. Heel fijn. Ja, nieuwe ministeries dus. Nou, meteen het slechte nieuws. Een nieuw ministerie kost inderdaad veel geld. Dat zag je bijvoorbeeld in 1994. Toen hebben ze het ministerie van Welzijn, Volksgezondheid en Cultuur veranderd in Volksgezondheid, Welzijn en Sport. En dat was niet gratis. De opdrachten om de huisstijlen van de ministeries aan te passen zijn de deur al uit. Het logo van WVC is in elk geval verder onbruikbaar. En zo dus ook al het briefpapier. De hele operatie kost tientallen miljoenen guldens. Tja, tientallen miljoenen guldens. En we waren dus ook dit prachtige logo kwijt. Wat zonde. Ja, jammer. Een driehoek van letters. Nou ja. Ander voorbeeld. Het ministerie van Landbouw dat werd in 2010 afgeschaft. En 7 jaar later al, in 2017, kwam het gewoon weer terug. Wauw. Dat is super verwarrend voor de koeien.
Ja. En super duur voor alle mensen. In 2017 werd het ministerie van Landbouw opgericht, dat 7 jaar daarvoor nog was afgeschaft. De rekening? 37 miljoen euro per jaar, plus 69 miljoen euro eenmalige kosten. Voor onder meer ICT, nieuwe naamborden, mailadressen en extra personeel. Ja, dan heb je ook nog de kosten voor al die spandoeken langs de weg. Hè, van het ministerie van Landbouw is weer begonnen. Ja. Maar het kost dus heel veel geld. Maar politici die nieuwe ministeries oprichten, die zijn zich daar niet altijd van bewust. Weet u wat het kost om een nieuw ministerie op te richten? Ik ben 6 maanden in onderhandeling geweest. Ik heb me niet verdiept in cijfers wat het kost. Dat was ook niet mijn eerste prioriteit, eerlijk gezegd. Ja, meneer, ik ben hier 6 maanden dag en nacht mee bezig geweest. Weet ik veel. Maar Tex, zijn die naamsveranderingen dan eigenlijk altijd een slecht idee? Nou, vaak wel, maar niet altijd. En ik heb geprobeerd om regels te formuleren voor wanneer iets een goede wijziging is geweest. Kijk, dit zijn alle ministerienamen die we sinds 1848 in Nederland hebben gehad. Wauw. Ja, dat zijn er veel. En sommige van die ministerienamen waren heel logisch, maar andere echt onzin. Kijk, in 1848 hadden we 9 ministeries. Een paar steengoede namen. Buitenlandse zaken, bam. Financiën, superduidelijk. Die heten nu nog steeds zo. Maar je had ook het ministerie voor Zaken der Rooms-Katholieke Eredienst. En vooral het ministerie van Zaken van de Hervormde en andere erediensten, behalve die der Rooms-Katholieken. Dan denk ik, Thorbecke, waar ben je mee bezig, man? He? Je voelt toch dat die naam het niet lang gaat volhouden? Nee, inderdaad. Ik denk dat je sowieso nooit het woord behalve in je ministerienaam moet zeggen. En dat is ook meteen mijn eerste regel. Vermijd het woord behalve. Dat is nooit een goed idee. Als Gerard Reven zijn boek De Avonden behalve donderdagavond had genoemd, was het geen bestseller geworden. Nee. Was hij wel eerder klaar geweest met schrijven? Ja, ik zou ook vooral benieuwd zijn naar wat er dan die donderdagavond was gebeurd. Ja, inderdaad, ja. Is daar ook iets over bekend eigenlijk? Nee, want dit was een fictief voorbeeld. Oh ja. Dat is waar ook, ja. Mijn volgende regel is, maak gewoon een keuze. Dat geldt bijvoorbeeld voor economische zaken. Kijk, het begon ooit als het ministerie van Waterstaat, Handel en Nijverheid. Toen Landbouw, Nijverheid en Handel. Arbeid, Handel en Nijverheid. Economische zaken en arbeid. En sinds 1933 heet het pas economische zaken. Nou, dan denk je prima. Eind goed, al goed. Maar sindsdien is het nog 8 keer veranderd. In 1935 handel, nijverheid en scheepvaart. Daarna dachten ze toch maar weer economische zaken. Een paar jaar later toch maar weer handel, nijverheid en scheepvaart. Toen handel, nijverheid en landbouw. Jaar later handel en nijverheid. In 1946 dachten ze, weet je wat een goede naam is? Economische zaken. Daarna werd het economische zaken, landbouw en innovatie. En 2 jaar later kwamen met een geniale ingeving economische zaken. 2017 economische zaken en klimaat. En 2 jaar geleden weer economische zaken. Jongens, is het een idee om dit ministerie gewoon even een tijdje economische zaken te blijven noemen? En dat we het pas weer gaan veranderen als we geen economie meer hebben? Hè? Dat we zeggen, pas als we in Nederland weer gaan jagen en verzamelen, dan mogen jullie een nieuwe naam. Ja. Dus echt pas over een jaar of 10. Ja, zoiets, ja. Ja, en kijk, soms snap je dat de naam verandert. We hadden ooit het ministerie van Koloniën. Dat we dat nu niet meer hebben, dat is wel logisch. Het zou ook heel raar zijn als we daar nu weer voor kiezen. Dat we morgen horen, ja, Sophie Hermans wordt minister van Koloniën. Ja, heel raar. Ook wel een mindfuck voor veel landen, toch? Dat Suriname ook denkt van, wacht even, wat is dat Nederland van plan? Ja, precies. En het is dus logisch dat we dat niet meer hebben. Want sinds de Tweede Wereldoorlog heeft Nederland steeds minder koloniën. Dus in 1945 werd dat het ministerie van Overzeese Gebiedsdelen. Daarna Uniezaken en Overzeese Rijksdelen. Toen Overzeese Rijksdelen. En vlak daarna Zaken over Zee. Het wordt steeds vager. Ja, en nog 1 wijziging en het werd het ministerie van Dingen daar. Ja. Maar kijk, deze wijziging, deze kun je snappen. Bovendien waren de kosten van zo'n naamswijziging vroeger ook lager. Want je had niet allemaal mailadressen of ICT-systemen die aangepast moesten worden. Eigenlijk alleen iemand die steeds de bordjes voor het parkeerterrein moest overschilderen. Zoals hier. En dit was nog wel duur trouwens, deze naamswijziging. Die kostte 28 miljoen. 28 miljoen? Ja, dit was Piet Mondriaan. Beetje onhandig. Maar wacht even, Mondriaan was toen toch al dood? Ja, daarom was het ook extra duur. Nou, volgende regel. Het is eigenlijk heel triest dat dit een regel moet zijn. Bedenk eerst, moet dit echt? Voorbeeld, van 1848 tot 2010 hadden we het ministerie van Justitie.
Helemaal goed, tot 2010. Toen werd dat veiligheid en justitie. Nou, dat is ook prima, want zonder veiligheid hebben we niks. Nee. Dat zeg ik ook altijd. Zeg jij ook altijd. Maar 7 jaar later dacht het nieuwe kabinet... nee, dit voelt niet goed. Dit moet iets heel anders worden. Veiligheid en justitie wordt veranderd in justitie en veiligheid. Hebben ze de volgorde veranderd? Ja, de volgorde hebben ze veranderd. Ze hebben de volgorde veranderd. Veranderd hebben ze de volgorde. De volgorde ze veranderd hebben? Volgorde veranderd hebben ze de. Nou, en het leuke is, dat kostte 2 miljoen euro. Zoveel? Maar dat is toch zonde? En die volgorde maakt toch helemaal niks uit? Nou, volgens toenmalige minister Grapperhaus wel. Ja, dat maakt uit. Oh, ja, wat dan? Omdat justitie is een van de oudste ministeries. Hè? Ja. Justitie is echt een basis van je samenleving. Ja, maar je zou ook kunnen zeggen... veiligheid is de basis van je samenleving. Ja, zeker. En er waren destijds toch ook al wel mensen die dat zeiden, hoor. Ik vind dat we de mensen moeten duidelijk maken... dat veiligheid een van de basiswaarden van onze rechtsstaat is. Ja, goed verhaal. Echt... Ja. Oh ja. Trouwens, in België hebben ze een hele andere afweging gemaakt... van wat de basis van de samenleving is. Daar hebben ze nu een minister van Justitie en de Noordzee. Oh, wel handig als je een kabeljauw voor de rechter wil slepen. Ja. Nou, ik heb nog een voorbeeld van bedenk eerst moet dit echt. Hier in 2003, het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschappen... gaat straks het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap heten. Wat? Ze hebben alleen pun weggehaald. Ja, ze dachten dat kunnen we wel schrappen. Pun. Ja. Nou, volgende regel. Kies geen stomme naam. Kijk, je kunt een stomme naam verzinnen... zoals het ministerie van Klimaat en Groene Groei dat we nu hebben. Ja, groene groei, wat is dat überhaupt? Ja, dat is gewoon klimaat, maar dan dat het voor VVD'ers iets leuker klinkt. Hè? Een beetje zoals je een kleuter groentesoep laat eten. Van kijk, drakenpap. Oh, lekker, drakenpap. Ja. Maar het nadeel van een stomme naam is dat een volgend kabinet waarschijnlijk denkt... hé, wat een stomme naam, dat moeten we veranderen. En dat kost dan weer allemaal geld. Dus niet doen. Volgende regel, je hoeft niet volledig te zijn. Kijk, tot een paar jaar geleden hadden we het ministerie van Landbouw, Natuur en Voedselkwaliteit. Toen dacht het vorige kabinet, ja, dat is misschien een beetje kort. Dus toen werd het Landbouw, Visserij, Voedselzekerheid en Natuur. Dus natuur komt op de laatste plaats, logisch, BBB-kabinet. En visserij terug in de naam. En dat kan natuurlijk, maar die V van visserij... die kostte wel 3 tot 5 miljoen euro. Dus de vis wordt duur betaald. Hè? Of zoals Van der Plas zou zeggen... Ik heb me niet verdiept in cijfers wat het kost. Nee, en kijk, het is heel cool voor vissers dat ze genoemd worden... maar in die sector werken maar zo'n 13.000 mensen. Terwijl, er werken in Nederland veel meer mensen bij de Lidl. Hè? Maar we hebben ook geen... We hebben geen ministerie voor Economische Zaken en de Lidl. Nee, dat hebben we niet. Maar breng ze nou niet op ideeën. Ze zijn er nu mee bezig, hè? Ja. Goed punt, snel weghalen. Dus, aankomend kabinet. Als jullie per se weer een nieuwe naam willen voor een ministerie, prima. Maar vermijd het woord behalve. Maak gewoon een keuze. Bedenk eerst, moet dit echt? En kies geen stomme naam. Ja, en je hoeft niet volledig te zijn. Ja, ik dacht, ik laat die even zitten. Oké, helder. Nou, hopelijk hebben ze meegeluisterd in Den Haag. We horen het morgen wel. Dankjewel, Tex de Wit. En tot zo.